Dit is mijn beste vriend en hij gaat op date met 25 meiden. Ons doel is om er vandaag voor te zorgen dat Hein zijn droomvrouw vindt. Daarvoor moet hij in elke ronde steeds een aantal meiden naar huis sturen. En degene die van jullie het hart van Hein veroverd heeft, wint ook nog eens 1000 euro. Hey! Ja, ik heb nog nooit zoveel meisjes in de rij voor mij zien staan. Het was ook niet makkelijk te regelen, Hein. Nee, niet. En in deze ronde mag je er maar 18 door laten gaan. De eerste. Ben jij een fotocamera? Want ik moet automatisch lachen als ik je zie. Oeh. Oh. Is heel leuk. Ja. Dankjewel. Ja, de eerste. Let's go. Ben jij een snoepje? Want je bent echt een candy crush. Ik ben niet gelovig, maar ik geloof wel in jou en mij. Ben je de Eiffeltoren? Because I fell for you. Wow, ik wist niet dat de aantrekkingskracht zo groot zou zijn. Ik dacht bijna jij valt over mij heen. Nee. Nou, veetstrikken beter hier. Hoe je? Hij zou zo doen. Ja. Dankjewel. Ja, leuk. Ja. Nee. Ja. Ja. Hier. Ja. Yeah. Maar Hein is hier ook veel te ongemakkelijk voor, hè? Ja. Valt het te merken? Nee, hoor. Nee. Ik zie niks. Zou ik echt shaken. Oh, hij vindt het echt spannend. Ik had zijn openingszin voorbereid, maar ik ben mijn bril vergeten, dus ik kan hem niet meer lezen. Wil jij misschien even hardop voor me voorlezen? Wil je op date? Ja hoor, is goed. Hij is erin getrapt. Waar gaan we heen? Dan mag jij kiezen. Ik vind wel echt dat je een leuk jasje aan hebt, maar ik denk dat ik je beter sta. Oeh. Nee, sorry. Oh! Ja. Ik moet een keer nee zeggen. Ik schrijf een artikel over het mooiste ding in het leven. Mag ik jou daarvoor interviewen? Ik heb mijn hockeystick meegenomen, want ik kom bij jou scoren. Oh, kijk hem daar staan. Wat een god. Die verdomde zwaartekracht toch altijd? Huh? Dit sloeg echt de hek op. Nee, jammer. Het is heel leuk. Ja, tuurlijk. Ja, ik ben benieuwd. Ja, leuk. Ja. Ja. Hi Hein, volgens mij zitten wij echt op één lijn. Oh, dat was hem al. Ja, super wel, ja. Ja, goed zo. Oh, daar waren ze allemaal. Het waren er veel. Ik ben wel tevreden met mijn keuze, denk ik. Waarom ben jij hier? Ik ben hier voor de video. Ja. Voor Hein. Je bent hier voor Hein. Waarom ben jij hier? Voor Hein. Ik was hartveroveren. Okay. Waarom ben jij goed voor Hein? We passen gewoon bij elkaar. Het is gewoon meant to be. Omdat ik gewoon de beste ben. Zo. Ze zijn echt allemaal super zelfverzekerd, hè? Maar dat kan maar één de beste zijn. Ja, en ik denk dat ik al wel een ideetje heb. Oh, spannend! Omdat wij de perfecte meid voor Hein willen vinden, moet ze ook een beetje creatief zijn. Dus gaan ze één voor één hun beste talent laten zien. Wat zoek je nou in je toekomstige vriendin? Ik heb eigenlijk geen idee. Wat ga jij doen voor Hein? Ik ga zijn gedachten lezen, want ik wil graag achter zijn nummer komen. Als je mij hier niet onder de indruk krijgt, dan wordt het niks. Ah, daar is eerst al. Ik wil graag dat je even heel hard gaat nadenken aan jouw nummer. 0 en 6. En dan denk je ook dat je gaat winnen? Ja. Ze is me echt aan het lezen, dat merk ik. Telepathie. Maar ik weet niet of je het kan lezen, maar klopt die? Nee, er klopt geen ene reet van. Nou, als je wil mag je deze wel hebben, want dan heb je tenminste mijn nummer. Oh! Oké. Hey, met Hein. Hi, Hein. Jij mag een hartje pakken. Ja! Dankjewel. Hein, je moet goed nadenken, want deze ronde mag je er met 12 door laten gaan. 12 maar? We moeten er 6 af. Wat ga je doen voor Hein? Ik heb een mooi gedicht voor Hein geschreven. Ik ga een gedicht voor lezen. Een gedicht voor hem voorlezen. Als liefde een bloem was, dan was jij een roos. Voor de jongen die lief is en vast zichzelf houdt. Wat? Lieve Hein. Ik heb een mooi gedichtje voor jou. Alweer een gedichtje. En waarom denk jij dat jij zo goed bij Hein past? Ik gaf het een krulletje. En ik ben gewoon heel zorgzaam. En deze bloem voor jou is voor onze liefde bestaan. Oh, die is zo mooi. Jij bent voor mij de allermooiste roos. Oh. Spijt me zeer, maar geen hartje voor jou. Ja. Ja? Oh, oké. Dankjewel. Dan mag je een hartje pakken. Oh, dankjewel. Geen hartje voor nee, jou. Nee, dankjewel. Nee. Nee. Wil je een bloemetje terug? Nou, die mag je lekker in je reet steken. Wat? Nou. Wat ga jij doen voor haar? Ik ga een asjetrekker. Ik ga het geluid van een baby nadoen. Wat de hel is dit? Wat een talent. Spijt me, maar nee. Nee? Pak het hartje maar. Hoppa, goed zo. Ja. Ja? Yes. Okay. Ja. Wat mij betreft mogen jullie een hartje pakken. Het wordt een nee van mij. Nee. En wat ga jij doen voor Hein? Nou, vroeger was mijn talent dus turnen. Ik hoop dat er nog een beetje in zit. Om hem meer bijzonder te maken, ga ik hem ook op één hand proberen. Eén hand. Dat kan niet. Ga je dood. Holy shit. Oh. Oh, oh. Wat, dat is echt ziek. Een pistol squat, heb je er ooit van gehoord? Ja, dat ken ik. Kun je dat? Nee. Oh. Nou, je pakt je teen. Je zakt. En je staat op. Wow, yo. Dat kan niet. Ja, ik ben toch wel onder de indruk. Je mag het hartje pakken. Ja, goed zo. Gefeliciteerd. Voel gewoon die chemie tussen ons, die spark. Okay. Hij is er gewoon. Volgens mij heb je de linkse voorkeur. Ik was wel onder de indruk. Oké. Ik ben benieuwd naar de volgende rondes. Wat ga je doen voor Hein? Ik ga rappen. Rappen? Mijn eigen rap. Ik ga Beauty and the Brains voor hem zingen. Ik ga salsa dansen. Maar ik heb mijn superman. God, jongens.
En alle vrouwen staan versteld. Wat doet ze met dat hartje? Ik zie ze kijken. En wat vind jij zo leuk in Hein? Wat niet. Nee, spontane jongen. Wel een beetje awkward, maar dat komt nog. Laat ik me even voorstellen. Mijn naam is Sterre Fikker. Mocht je dat nog niet doorhebben. Dus ik kan het wel. Oh, wat grappig. Hoe groot schat jij de kans dat jij gaat winnen? Ja, 100%. Ik denk dat die best groot zijn. Hoeveel zijn er nog? 18 meiden? 100 gilt 18, maar... Zo'n jongen, zo'n lijf en zo'n gezicht. Oh, ik doe je niet omdat ze altijd bij me is. Kijk, hij is gewoon aan het dansen met iemand. Wat goed. Echt te goed. Ik heb heel lang gereisd voor je 500k. Maakt voor mij niks uit. Ja, nou zo, eigenlijk... Zo, dan de heuvelen doen. Oh ja, de heuvelen. Hij is een kortje Ik merk ook wel twee talenten hier. Je zangtalent en je talent om je zo voor lul te zetten. Maar dat waardeer ik wel, dus je mag een hartje pakken. Dankjewel, dankjewel. Dus maar jij mag een hartje pakken. Yes! Goed zo! Alle hartjes zijn op. Spijt me heel erg. Ik zou je echt graag een geven, maar wat doe je me aan, Sam? Had je niet een bonushartje erbij kunnen doen? Nou, Hein, ben je tevreden? Ik denk dat ik best wel een goede keuze heb gemaakt. Dan mag je ze meenemen naar de volgende locatie. En omdat Hein dit heeft gezegd, moet ze sportief zijn. Dat wel. Is die locatie een voetbalveld? Ja, iedereen die me kent, die weet natuurlijk dat ik super goed kan voetballen. Dus heb ik graag dat mijn vriendin het ook een beetje kan. En dat gaan we nu testen. Want de meiden hebben 3 teams gemaakt en ze moeten penalties gaan schieten. Het team dat het minst vaak scoort, liggen er allemaal uit. Maar nu heb je dus totaal geen invloed in wie er doorgaat en wie er afvallen. Ja, ik vind het op zich wel chill. Ik stem nou niemand eruit namelijk, maar ik heb ook gewoon nul invloed. Team Blauw mag beginnen. Team Blauw. Ik ga niet als eerste. Jawel, jij gaat als eerste. Ik ga als eerste. Oh mijn god, dat is echt heel spannend. Want als Vera nou mist, dan kan het zijn dat heel haar team er door haar uit ligt. Oh, dit was echt compleet naast. Ik kwam niet eens in de buurt. En volgens mij vindt hij Vera wel een redelijk goede kandidaat. Nou, geen goede voetballer in ieder geval. Kom aan. Oh! Team Blauw heeft nou dus 1 keer gescoord. Kom aan. Oh. In de goal. Nee! Net niet! Gast, mag ik een ander team alsjeblieft? Ze hebben net maar 1 keer gescoord. Heel dramatisch. Ik zat nog te twijfelen of een keeper in de goal moest zetten. Nou, dat hoeft dus niet. Team Oranje! Oh nee! Zo! Ja! Ja! Kijk al voetbal. Alle druk ligt op jou. Als jij scoort, is heel Team Oranje sowieso door. Oh! Ja! Team Oranje is nou dus gewoon door. Lekker weg. Ik ga op voetbal, jongens. Oké, het laatste team. Team Paars. Als zij meer dan 1 keer scoren, ligt Team Blauw eruit. En zijn Team Paars en Oranje door naar de volgende ronde. Het lot ligt in jullie eigen handen. Oh, ze gaat op sokken, ja. Maar volgens mij kan zij voetballen. Ja, kijk. Oh, hey! En de eerste. Zonder moeite. Oh. Dit was wel vrij slecht. Nee. Maar, dit betekent, als zij nu scoort, zijn ze door en ligt Blauw eruit. Ja! Ja! Hein, jij hebt dus deze keer totaal geen invloed gehad in wie er doorgingen en af zijn gevallen. Dus mag jij iemand van Team Blauw omruilen met iemand van Team Oranje of Paars? Oh, damn. Oh, dat is echt... Alweer, het blijft natuurlijk jouw datingvideo, hè? Ja. Jij mag kiezen. Oh, dat vind ik... Hij wordt ook echt voor een blok gezet, Gerrit. Wat doe je me dit aan? Suzy vindt het leuk, want zij moest de volgende video ook doen. Ja, nu ben ik het een keer. Die let in mij gaat wegdoen. Gewoon puur omdat zij gaat scoren met elkaar. Ik denk dat ik een beslissing heb gemaakt. Echt? Ja. Spijt me heel erg. Maar Yara, ga jou omwisselen. Spijt me echt heel erg. En dan mag je nu zeggen wie je door laat gaan. Ik laat Vera door. Echt? Oh, ja, tuurlijk. Oh, nee. Je had het zo verdiend van de volgende. Sorry, Hein. Oh, ik voel me zo lelijk nu. Iemand met jouw hart veroveren en blijkbaar was Vera daar goed in. Dus jullie gaan allemaal door naar de volgende. Kun je een beetje zingen? Nee. Zingen helaas niet, nee. Maar dat maakt gelukkig ook helemaal niks uit. Ja, jullie gaan niet zingen, maar jullie gaan dansen vandaag. Oh, dat vind ik leuk! Maar dat kan ik ook goed. Want Hein, jij wilt toch dat ze goed kunnen dansen? Nee. Dat dacht ik al.
Stap, rechts, links, rechts, links, rechts, links. En dan die arm met die stap. Wij gaan hier allemaal niet naar kijken, dus jij mag deze prachtige dansjes alleen gaan aanschouwen. Dit gaat heel ongemakkelijk worden. Dus nadat de meiden een kwartiertje dansles hebben gehad, moeten ze nu in hun eentje in een lege zaal alleen voor Hein laten zien hoe ze kunnen dansen. Heb jij een beetje danservaring? Toen ik jong was wel. Nee, ik kan echt niet dansen, maar ik ga mijn best doen. En wij gaan hier dus live meekijken hoe ze aan het dansen zijn. Oh mijn god, is het begonnen. Hey, heb je er een beetje zin in? Maar Hein zit daar dan ook gewoon. In doodse stilte zonder muziek moet je een dansje gaan doen. Oh, dit is wel heel grappig. Oh, dit is echt zo ongemakkelijk, hè? Je vindt Hein maar echt leuk, hè? Ja, echt. Ja. Zeven. Oh, ze kan ook al. Ik denk dat Hein, zeg maar, dit type juist wel bij Hein past. Ook al kan ze misschien niet zo heel goed dansen. En zolang ze het probeert. Precies, dat is het belangrijkste. Oh, dat was hem, denk ik. Oh, hij is klaar, ze is klaar, ze is klaar. Goed zo. Leuker als Sam hierbij zou zitten, dan kon hij ook de ongemakkelijkheid ervaren. En Hein mag dus, als iedereen het echt gedaan heeft, pas een aantal mensen gaan uitkiezen wie er doorgaat naar de volgende ronde. Kan jij een beetje dansen? Nee, ik vind het echt heel erg. Echt totaal niet. Nee, eigenlijk niet. Dus ik denk dat dit hem niet wordt. Het belangrijkste is dat je inzet goed is. Ga ervoor. Komt helemaal goed. Woe! Dit wordt helemaal niks. Heb je er een beetje zin in? Ja, ik kan niet dansen. Heel veel zin. Ik weet echt niet wat ik hier moet gaan neerzetten. Ik sta er niet van te kijken als een aantal meiden gewoon zeggen dat ze het niet gaan doen, hè? Maar dan hebben ze niet zoveel over voor Hein. Ik ben dus niet heel goed in dansen, maar ik ga wel mijn best doen. Speciaal voor jou. Doe de hippies, doe het links, doe het rechts. Oké, okay, dit is niks. Dan ga de Pipo de Clown dansen. Hoofd, schouders, knieën en teen, knieën en teen. Het wordt hem gewoon niet, denk ik. Je mag opgeven. Dat was het! Verschrikkelijk dit. Puntje van je neus. Maar misschien vindt Hein het wel heel leuk. Ja, misschien is het wel een leuk grapje. Maar ik vind het niet grappig. Ik vind het ook niet grappig. Ik hoop nog iemand tegen te komen die wel daadwerkelijk kan dansen. Heb je nog vertrouwen in dat je gaat winnen? Houdt hij een beetje van losse heupjes? Ik denk het wel. Ja, altijd. Nog steeds. Confidence is key. Oké, okay, nou, dan komt het goed. Ik denk dus zelf dat Vera de favoriet is. Ja, die heeft hij net ook teruggehaald. Daarom. Ja. Zonder muziek is een beetje ongemakkelijk, maar ik ga mijn best voor je doen. Ja, precies. Doe je best maar. Samba. De salsa. Die begin je. En dan ga je omhoog. Dit is sowieso een van Hein's favorieten en ze kan ook nog eens best goed dansen. Maar kan je ook een beetje dansen? Ik? Nee, totaal niet. En dan ga je weer naar de zijkant. En zo kun je uren doorgaan. Oh, huh? Oh, ze gaan samen dansen. Eén. Huh? Twee, en dan gaat die benen achter van jou. Ja, hij weet ook echt niet wat hij moet doen. Oh, moet ik meedoen? Ja, dat was het. Ja. Dat was even mijn spoedcursus dans. Ja. Voor de rest heb ik wel losse heupjes. Soepel. Oh, maar dit is leuk. Dit is iets hoor, dit is iets. Dus nu hebben alle meiden laten zien hoe ze kunnen dansen en gaan wij weer bij Hein zitten. Geen disrespect naast hoor, ze hebben het geprobeerd, maar het zag er meestal gewoon niet uit. Weet je het al? Wat weet ik? Wie er het best kan dansen. Ik moet er nog even over nadenken. Dat kan ik helemaal begrijpen. Dus ze hebben allemaal nog één gezamenlijke dans gedaan en die gaan ze hier zometeen allemaal uitvoeren voor jou. Oh god, ze komen nog een keer. Nog een keer, verschrikkelijk. En nu doen ze allemaal nog een gezamenlijke dans. So many demons inside of my life, you were taught that so self. Pioner, not in the pioners, hold it to go and I... Dan mag Hein nu eindelijk gaan kiezen wie er weg moet. Je moet de helft naar huis sturen. De helft? Maar één iemand is dus al weggelopen net. Oh ja. Er hoeven er nog maar drie naar huis. Sorry, maar ben ik de enige die het heel warm heeft? Nee, absoluut niet. Ze hebben hier allemaal net gewoon voor jou staan dansen. Dan moet je ze wegstemmen. Ik wil dat jullie weten dat ik echt mijn best heb gedaan. Zal ik jullie langzaam en pijnlijk uit jullie lijden verlossen? Shanna. Ja, mag door. Hey. Rachel, heerlijk. Ja, ik mag dus nog maar één iemand door laten gaan. En de rest moet weg. De laatste persoon die ik doorlaat, dat is Vera. Hey. Heerlijk. Hein, of je nou de beste keuzes hebt gemaakt qua dansen, geen idee. Ja, ik weet het zelf ook niet. Nou, hoop ik dat het volgende stuk leuker is. Nee. Nee? Op dit moment merkte ik dat Hein het heel lastig vindt om te kiezen. Dus heb ik snel de hulp van Jacob en Floris ingeschakeld. Omdat zij de meiden al de hele dag hebben kunnen observeren en Hein al heel lang kennen. Jullie mogen de meiden helemaal gaan ondervragen, zodat we de perfecte match voor onze lieve, schattige Hein vinden. Dus nu worden alle meiden één voor één ondervraagd door Jacco en Floris. Hele goede avond. Dat bepalen wij wel. Oh. Het lijkt een beetje op het eerste gesprek dat je met de ouders hebt. Maar neem dan met Jacco en Floris als ouders. Ja, dat moet je niet willen. Waarom ben je hier? Voor Hein natuurlijk. Ja, om Hein zijn hart te veroveren natuurlijk. Ik ben hier voor Hein. Want ik heb een enorme crush op Hein. Oeh. Oh. Oh, klinkt heel erg oprecht. Ja. Wat is jouw snapscore? Dan moet ik heel even kijken. Ja, je mag ook zwijgen. Dan weten wij genoeg. Boven de miljoen is te veel. Ja, dat kan niet. Dat is 744.000. Zit je onder een miljoen? Nee.
Oei. Wat was jouw eerste gedachte toen je Hein vanochtend zag? Geweldig. Gewoon verzorgd over, mooi kapsel, mooie tanden. Dat is een belangrijke vraag. Ben je ooit vreemd gegaan? Nee, nog nooit. Nog nooit. Nee. Er is wel een keer iemand op mij vreemd gegaan, maar dat zou ik zelf nooit doen. Jij? Nee. En ze stelt dus ook vragen aan Hein. Ik vond het wel netjes. Ja, maar dat is niet de bedoeling. Wij stellen hier de vragen. Goed bezig, Jaco. Welke sterrenbeeld ben jij? Een visje. Mag je niet vragen wat hij zegt? Nee, want dat boeit niet. Ik ben een weegschaal. Waterman. Nou, volgens mij heeft Floris nu echt nog een hele belangrijke vraag. Vind jij kokos lekker? Hein houdt daar niet van. Ja, zeg wel. De water! Ik weet genoeg. Ik weet ook genoeg. Dat waren ze allemaal. Ze hebben de ondervraging overleefd. Ja, soort van. Nu ging Hein even overleggen met Jacob en Floris, zodat hij de beste keuze kan gaan maken. Jij krijgt 3 hartjes van mij. Dus één iemand moet eruit. Moet ik nou weer de beslissing maken? Ja. Ik ga het. Oh, Rachel. Oké, goed zo. Voor mij ook, ja. Dus, de eerstvolgende die dit hartje krijgt, is Vera. Dus Shanna of Veerle gaat er nou gewoon uit. Wie krijgt je laatste hartje uit? Veerle! Spijt me. Nee, maakt niet uit. Maakt niet uit. Dus dat betekent dat jullie 3 in de finale staan. En daar gaan we nu heen. En dan is het na de hele dag challenges gedaan te hebben eindelijk tijd voor de allerlaatste ronde waar Hein zijn keuze moet gaan maken. Hein zit hier binnen op jullie te wachten. Ik zou zeggen, ga naar binnen. Oké, okay. Hey. Yes. We gaan het doen. Oh, spannend. Nu mogen ze nog 1 keer proberen Hein zijn hart te veroveren. We hebben ook een sportieve opleiding, ook veel ambities. We zijn allebei druk. Ik sta 3 dagen de week in de sportschool en ik handbal daarnaast. Ik zie wel een toekomst tussen ons, volgens mij. Ik heb verder niet zo heel veel meer te zeggen. Kort maar krachtig. Ze hebben alle 3 de hele dag gestreden voor het hart van Hein. En volgens Hein zijn van alle 25 meiden dit de beste 3. Maar moet hij nu echt een keuze gaan maken? Wordt het Veerle, Vera of Rachel? Mijn keuze is gemaakt. Dan wil ik de naam horen. Wie heb je gekozen? Het is Vera. Vera! Gefeliciteerd. Oh, lekker. Oh. En dan heb je ook nog 1000 euro gewonnen. Gefeliciteerd. Like, abonneer. Tot volgende keer. Houdoe! Doei! Doei! Houdoe! Doei!